cheeseblikjes, reclameposters en zelfs puzzels van de Frico. Robert Visser spaarde jarenlang alles wat maar de Friese zuivelskieren is te krijgen heeft. Visser houdt zijn sammeling nou in Brooklyn in het Landbouwmuseum. De dozen met zo'n 10.000 voorwerpen moeten al nog uitgepakt worden. Mijn fascinatie is eigenlijk ontstaan in 1983. Toen liep ik altijd samen met mijn broer door de oude Frico-fabrieken. En daar hebben we op een gegeven moment oud archiefmateriaal gevonden. En daar is die fascinatie eigenlijk ontstaan. Ik voor het Landbouwmuseum in Ljouwert is het een grote verrassing wat er al uit de dozen komt. Hier ben we zelfs hartstikke blij mee, want dit is van Nederland een unieke collectie. Ik denk net dat er op volle plakken binnen bij Samprotte spul samen is in de provincie. En we gaan natuurlijk een heel grote fabriek in, maar dit is een prachtige collectie. Een aantal zaken komen in het museum vanzelfs. En over een paar jaar maar eens een keer een grote Frico-expositie gaan. In het Landbouwmuseum is van de middag het boek Zuivelfabrieken in Friesland presenteren. Daarin wordt een historisch oorzaak van de 160 zuivelfabrieken in Friesland aan het eind van de 19e eeuw.